strek je uit en voel. Voel de zucht van de wind die vaart door het sprookjeswoud. Dan wordt het topje van je vinger vanzelf koud. Voelen jullie al wat? Waar komt de wind vandaan, denk ik? Uit de wolken, ja, heel goed. Ja. Van daarachter. Oh, een sprookjesprokkelaar. Oh. Oh, hij zit helemaal in zijn concentratie. Roep niet even mee. Sprookjesprokkelaar! Ja. We hebben de wind gevoeld. Wat wel? Ja, en hij komt vandaar gewaaid. Uit het sprookjesbos. Het sprookjesbos. Is dat goed? Ja, ik heb ook de wind gevoeld. Ja? De wind staat. Perfect. Nee, niet perfect. Nee? Magisch. Ja? Magisch. Oh, geweldig. Ja, Olivier, dan is de hoogste tijd aangebroken. Tijd voor een... sprookje. Precies. En ik heb al wat zien fonkelen in mijn ooghoek. Oh ja? Moet eens kijken. Er heeft al iemand voor ons gesprokkeld. Nou, een hele bos gesprokkeld, zeg. Kom er eens even bij staan. Dan mogen jullie allemaal weer lekker gaan zitten. Ja. Gaan we weer lekker zitten. Maar, hoe heet jij? Eden, sprookjesprokkelaar, dit is Eden. Eden krijgt een hand van je, lukt dat nog? Kijk eens, zeg, prettig kennis te maken. En, wie heb je hier genoemd? Piet. Mag die mee naar de Efteling vandaag? Wat leuk. Aardig van jou. Zeg, en Eden, waar heb je al die takjes gevonden? Bij het zand. Ja. En hier in de Efteling, of bij je thuis? Sprookjesprokkelaar, denkt u dat er hier sprookjes in zitten? Ja. Zou ik eens mogen kijken, Ido? Ja. Zal ik anders eentje voor u uitzoeken? Heel graag. Ja. Welke zullen we doen, Eden? Deze? Vinden jullie deze ook goed? Zijn jullie ook benieuwd naar een sprookje? Nou, dan ga maar lekker zitten bij de rest, Eden. En dan, sprookjesprokkelaar is deze voor u. En wij zijn allemaal heel benieuwd of er een sprookje in het takje van Eden zit. Ja, kijk. Nieuw plaats, prachtig. Geef je Piet ook een goed plekje. Ja, nu is een heel belangrijk moment aangebroken, want nu gaat de sprookjesprokkelaar zich heel goed concentreren. Ik moet me even concentreren. Ja, ik weet er wel sprookje in het takje. En daar, in het donkerste hoekje van de torenkamer, hoepla, een kleinertje verscheen in het donker. Het meisje dat achter het spinnenwiel zat, schrok zich een hoedje.